professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snorde snut, wat vist er nou weer uit? De professor zal een praatmachine uitvinden. Maar daarvoor moet er bussenbroeken uit de kast van Pieter Patat. Stiekem sloept er erheen. Wat zil dat in mijn kast? Pieter, oh ja. Ja? Nee, maar zo, ik zie die net zo. Nou, wat zil dat? Nou ja, dat zeg ik maar eerlijk in. Ja. Ik maak 6 koekjetrompjes aan. Hè? Voor de nieuwste uitvinding. Ja, ik zal een praatmachine Een uitvinden. praatmachine? Ja. Wat is dat nou weer voor een heel wees ding? Nee. Daar binnen die trompjes dan voor? Voor de machine, Pieter. De machine, hè? Ja, 1 voor de hollen, Hè? 1 voor het lief, 12 voor de scherms en 12 voor de skonken. Ja, want toch kan er net erin, hè? Doe kist mij mooi helpen, Pieter. Ja, kom voor deze ene keer. Doe, Pieter, alsjeblieft. Het gaat echt niet meer, zo beloof ik die. Pieter, doe het nou. Ik weet het net. Nou, zeg toe. Pieter denkt diep na. De professor maakt er altijd zijn rotzooi van. Ah, hij is er nou zelfs bij, dat scheelt. En het binnen 10 koekjetrompjes. Doe dat maar, professor. Maar eerst... Ja? eten wij de trompjes even leeg. Geweldig, Pieter. Ja, dan bist je het mijn assistent. Ja. Hier had ik een witte uitvinder, Jos. Het steert vandaan. Nou. Ze eten alle 6 trompjes leeg. Moolkoekjes, Geweldig. sjerpwafels, Heerlijk. pennywafels en spritsen. Oh. Gelukkig zit er net zo volle meer in. Of zien ze echt nog pijn in de buik krijgen. Dan beginnen ze gauw aan het werk. Pieter helpt een dwaske cassettebandjes bij de radio aan. In het hok luidt een oude luidspreker en ik nog wat treden en knopjes. Onder in een oud kiste vindt de professor een poetsje praatvogelkeuteltjes. Ja, doe ik een beetje. Ze binnen wel wat grien en ze stjonken. Pieter knipt de noos dicht. Maar hoe komen ze nou aan bekje gauw drop? Ja. Oh, ik ga een poetsje fieten erop. Dan knippen we de fietens in lietse stikjes. Dat kan krek zo goed als bekje gauw erop. Pieter houdt de koekjestrompjes beet en de professor plakt ze onder qua vast. Het liek het krekt een man. Pieter verft er eigen, een noos en een moel op. Ja. De professor zegert een gat in de buik van de machine en prutst wat met cassettebandjes en een luidspreker. Het is alle keer treden in de buik. Wat maakt deze praatmachine al je kennen, professor? Nou, praten vanzelf. Ja. En fluisteren. Fluisteren. En razen. En zongen en fluitje. En Luidje? Ja. En snotterje. Ik bedoel, goelen. Nou, daar zijn al die knopjes voor. Wat knap, professor. Ja. Ken dat ik met de handen en de voeten praten? Ja, dat kennen we alle keer. Hè? Zo, nou. Ik strui nou wat praatvogelkeutels in de buik van het ding. Ja, hoeveel is ook hammatten? Ja, dat staat er net bij. Nou ja, Maar net een min. ik dacht maar net een min, Pieter. Nee. En dan alle bekje gauw erop er nog maar bij. Zo. Nou, dwarken dicht en kleer is de praatmachine. Zie je nou dat ik dacht. De professor drukt op het knopje praten. Praten. Ja. De praatmachine zaait. Ik ben een praatmachine. Het is goed mooi waar. Pieter en de professor douchen in het roen. Hij docht het. Ja, hij dacht het. De professor neemt het knopje fluisteren, Stil wezen. Het is nacht. zaait de machine. Dan liet de professor de machine fluitje. Dat gaat echt prachtig. Hij fluit het. Ik zag 2 beren broodjes smeren. Wat een uitvinding. Wat een uitvinding. Nou, pas op. Nou let ik hem met de hand en met de voeten praten. Ja. De professor kiest de grutte rode knop. Oh ja, daar. De machine begint heen en weer te schotsen. Er komt reek uit de buik. Oh. Hij wiest naar de voorholle en roept luid. Domme professor.
Domme Pieter. Domme Pieter. Oh, De professor wordt reed. Wat zei die praatmachine? ben ik een domme professor? Hij zult dat ding leren. Professor Snoort jouwt een klap op een machine. Alle schuld, dikke bult. Die begint in een route te draaien. Hield dit hudder en hudder gaat het. Hij praat ook hield dit hudder en hudder. Domme professor, domme Pieter. Domme Dan professor. zit er omheen en knalt de west toch het dak van de beste boterlof. Heger gaat het. Hier in de 40 jaren ze nog. Dan wordt het stil. De oren bisten draven naar de professor toe. Ze willen alle keer tegelijk praten. Maar de moelen en maar de handen en maar de voeten. Ik kan er niet uit ontwaaien, jongens. Er is wel wat mis hier. Te volle praatvogelkeuteltjes, denk ik. En te volle bekje gauw erop. En te volle praatjes, denken de orenbisten. Dan gaan ze maar z'n al naar het werk om het gat in het dak te maken. Maar de handen verzelt.